Voilà, zeg. Uw groene thee. Alsjeblieft. Hoeveel is het? Dat is 2,5, maar ik zal het opschrijven. Oké, dank je. Zeg, hoe is het met je zoontje? Ja, goed. Hij heeft net de windpokken gehad. Oh, nee. Oh, windpokken, garme. Ja, dat is nog het minste eigenlijk, ja. Oei. Wat is er nog? Nee, voor de rest is alles in orde. Ah, oké. Ja, het is ook maar een kinderziekte, hè, de windpokken. Bah, die windpokken, dat is verschrikkelijk. Maar eigenlijk al goed dat hij het gehad heeft als hij klein is. Hè. Uiteindelijk. Oh, onze Arno, als hij klein was vroeger, die stond helemaal vol. Hè. Maar echt, sorry. Helemaal vol. Och, arme, dat manneke. Maar dat komt allemaal goed. Hè? Ik heb met Bart afgesproken. Ik ga me even daar zitten. Ah ja, het is goed. Als ik hem zie, zal ik hem sturen. Maar geniet van je zoontje. Hè. Als ze zo klein zijn, ze worden rap groot. Hè. Je zou sop eten, hè. Dan kunnen ze zo nog goed vastpakken. Allee. Ja, een Grieks slaatje. Ba-da-da-da-da.